Ik heb één keer met jongens in de kroeg gezeten. Toen gingen ze, toen zei Gerard op een gegeven moment... Zo, nou gaan we echt aan de gang. Ik denk, nou, wat gaat er nou gebeuren? Er gingen longdrinkglazen, Franse cognac en rode port gemixt. En toen... Nou, ik ging ook meedoen. Maar ik ben geloof ik 3 dagen verslag geweest. En Gerard belde volgende ochtend op. Jeroentje met Geertje. Ik zeg, ben je niet helemaal verrot? Wanneer? Ik zeg, ik ben misselijk. Alles komt naar boven. Ik heb in een bus, we moesten toen een toertje doen in Nederland... met toppers voor een soort programma. Ik heb alleen maar achter in de bus gelegen. En elke keer als ik dan omhoog kwam... Hij zegt, voel je slecht, schat? Ik zeg, ik voel me zo verschrikkelijk slecht. Dat is niet te doen. Ik ben misselijk. Ik stink uit mijn bek. Ik vind het verschrikkelijk. Ik ben gewoon echt ziek. Hij zegt... Oh, wat heerlijk. Hij zegt, dan weet je gelijk dat je veel gedronken hebt. Ik zeg, ja, maar ik voel me zo slecht. Hij zegt, Jeroen, zo voel ik me 4 dagen in de week. Maar je maakt wat mee met die jongens. Als je het ook zo schetst, vandaar zo'n avondje arena... denk ik dat er ook wel een borreltje opengetrokken wordt, toch? Of niet? Of valt het wel mee? Jan zei vorige week de legendarische woorden... want er wordt er heel veel over ons gezegd. Maar we zijn een apart clubje met allemaal onze eigen dingen. En we zijn allemaal verschrikkelijk. Ja. Als je ze allemaal bij elkaar zet, dan wordt het natuurlijk echt een mengelmoes. Maar dat is misschien ook wel de kracht. Maar we zijn wel maatjes voor elkaar. En het allerleukste is, dat is gewoon echt zoals het is. Jan zei letterlijk, wat jij nu aan mij vraagt, zei Jan, Jeroen, het is nog erger dan dat ik dacht. Kan je nagaan? En die is al wel gewend, hoor.